lekker besturen van die samen. Van harte welkom in het land van taal en je bent hier in de deelrepubliek Tresor. Wij openen nu de poëziemachines en ik jou graag eerst het woord aan Sietse Jansma en Hans Wijnbergen. Sietse. Er is daar iets voor mij achtergelaten. Iets waarmee ik de buitenste laag ervan af kan schrapen. Om te zien dat het daar toch mooier is dan ik dacht. Voor een zee ontstemmen, een zee ontdrinkelingen. Zees de zee stampende vreed onder Lampedusa. Dankjewel. Hem aanpassen mast om serieuze wetten, om conceptjassen, om de wetten van st. Al mijn gepubliceerde werk heb ik dichtbij gehaald door het te schrijven tot mijn vingers en pols niet meer recht wilden worden en mijn hoofd stampensvol clichés en mooie zinnen zaten toch ook wel. Als je naar Catrebra sjogge, ze hingen daar al in de vitrine, maar je sjogge hier ik de beelden uit Catrebra, dan show je hoe kunst en literatuur ik echt met elkaar verbonden binnen. Boeten, heer en grien het zies, wat dat net zes keer is gin op rjochte Fries. Het reisbureau is hier. En wacht op een foto van mijn grote pier. Kom maar jij dat maken. Ja, maar wat leuk. De grote wrakseling. Dit willen de zangen. Sjoch wij, dodecafonisch, want wij binnen het nijs onder en boppen de zinnen. Verwarm je de vroden maar sportzwallen, bevolk je de skielen van de Ierde. Het Fries ontsteekt wanneer de tiende mitzingen. Door rivier aanwezig wordt het in de letter mitzingen in wetsteksten en als schreeuwtaal en bestuurstaal. Past het er wel op? Ja. Let eens even zien. Nou, hartstikke mooi joh. Dat gaat mooi ding. Ja. Ja, Zo, daar haast wat meer hoor. dat ken je horen nou, direct. Die horen. Ja, dat is